Beste kijkers van TV Oranje, we zijn vandaag neergestreken in het fantastisch zonovergoten Benidorm, want daar is groot nieuws. Daantje, wie kent daar niet, bloed, zweet en tranen, allemaal mooie nummers die ze altijd van André Hazes zingt, gaat iets doen. Ze is hier en ze komt er even bij. Daantje, wat is er toch allemaal aan de hand? Ja, met mij, met van alles eigenlijk. Ik ben sinds kort woon ik in Benidorm. En dan ga je dingen bedenken. En toen had ik een uitspraak gemaakt van ja, ik vind André Hazes en Benidorm, dat was zijn lievelingsplekje hier ook. Dus ik zeg Benidorm zingt Hazes. Ik begreep ook dat Jan Buijs komt, hè? Die komt ook live begeleiden. En wat kunnen de mensen nog meer verwachten? Ja, sowieso Hollywood Boulevard natuurlijk. De vaste begeleidingsband van André Hazes. Jan Buijs die doet Steel Cut the Blues. Dat was het lievelingsnummertje van André. En Mario Mulder, die heeft verleden jaar in de finale gestaan bij Bloed, zweet en tranen. Dat is de Haagse André Hazes, noemen ze dat. De man die staat op zijn blote voeten, waar hij ook staat op zijn blote voeten te zingen. En dat vind ik normaal, het komt uit zijn hart. Het is gewoon een zalige man. Onder andere Connery Smal komt en we zijn nog bezig met 2 anderen. Maar daar mag en kan ik nog niks over zeggen, dus sorry. Gewoon een kaartje kopen van Benidorm zingt Hazes en dan 19 september vrijhouden op maandag. En dan gewoon met z'n allen naar Benidorm komen met de bus. Een busreis is er georganiseerd, een appartementje wordt er voor je geregeld. En als je het zelf wil regelen ook, kost 27,50, zit je gewoon lekker. Er zijn 1350 zitplaatsen in Benidorm Palace. Hoe mooi kan je hebben, dat is helemaal geweldig. Ik was bezig met de website, maar ik heb gewoon geen tijd eigenlijk. Dus er is een Facebookpagina nu, Benidorm zingt Hazes, niet.nl maar gewoon Facebook. En die ga ik binnenkort helemaal bijschaven, alles erop zetten, alle informatie erop zetten. Dus de telefoonnummers, e-mails, alles komt erop. Maar ik zou allemaal gewoon goed in de gaten houden en snel een ticket boeken. Want ik moet zeggen, ik heb de tickets nu bijna 2 weken in bezit. En er zijn nu al 450 tickets weg van de 1350. Dus